Ja, het is heel moeilijk. We kijken naar stijl, naar koken, naar presenteren. En dat totaalplaatje is eigenlijk het eerste eindexamen. Dat bepaalt wie naar die finale weken toe gaat. Ik krijg er zelf buikpijn van. Een pleister moet je gewoon snel lostrekken. Doet minder zeer. Degene die het meest geslaagd is voor het examen en die verder mag op de Top Chef Academy is Nikki. Ja. Heerlijk, die druk gaat van mijn schouders en dan is het even. Ah. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Nou, mag ik jullie nu wel knuffelen? Gefeliciteerd. Ik had wel zo'n gevoel dat er een kans was dat ik zou winnen, maar ik weet het natuurlijk nooit. Hè. Dan sta je zo week en dan heb je eigenlijk alleen maar tegenslagen. En dat herpak je dan wel weer goed. Ja, dat geeft gewoon een goed gevoel en dan win je die week. Ja, dat is gewoon top. Ja. Nice, ik ben blij.